Welkom in de Driesprong in Zoetermeer bij Sylvester Zwemschool. Zoals jullie bekend geven we op zondag in dit bad les. Niet alleen het zwembad is open zondag, maar ook Fitpoint, de fitness, is open voor to-go drankjes en misschien als het lekker weer is een lekker ijsje. Ik ga je nu eventjes de route laten zien die we moeten lopen in het zwembad om alles veilig te laten verlopen. Dus loop maar mee. Zoals jullie zien, deze deur ga je naar binnen om te verkleden. De spiegels zijn afgesloten, we kunnen hier niet blijven hangen. We lopen zo meteen door een van de vier grote kleedkamers naar binnen. We gaan het zwembad in via de grote kleedkamers. De kinderen worden snel uitgekleed. Doen een onesie aan of iets heel makkelijks, wat je heel makkelijk uit kan doen. We lopen nu even door de kleedkamers heen om het te laten zien. Kijk, in de kleedkamers is ook duidelijk aangegeven dat er een aantal zitplekken zijn. Zie je nou dat het vol is? Ga je even naar de volgende kleedkamer, er zijn vier kleedkamers, is zat voor iedereen. Kind is uitgekleed, zoon of je dochter, in badpak of in een zwembroek. Stuur ze door deze douche naar binnen. En hier in de douche worden de kinderen opgehaald door de coördinator in het zwembad. En mogen jullie weer het pand verlaten. Dat doen we via de andere uitgang. Ik laat even zien. De deur staat niet open. Gebruik je elleboog om hem open te doen. Ik zal hem ook zo vaak mogelijk desinfecteren als het kan. Mogelijk zet ik hem ook open als ik zie dat er heel veel drukte is. Dan ben je buiten, wacht je een half uur tot het de zwemles voorbij is. Na dat half uur of drie kwartier, afhankelijk van welk niveau je zwemt, haal je de kinderen weer op de gezette eindtijd op. Je hoeft niet eerder in het pand aanwezig te zijn. De eindtijd, dat is de tijd dat ze stoppen met de zwemles. Daarna pas gaan ze naar de kleedkamers toe. Ik ga nu laten zien waar de kinderen dan uitkomen en waar we ze gaan aankleden. Aan het einde van de les kom je door de gang heen langs de grote kleedkamers. Loop je helemaal naar achter en halen de kinderen op in de douche. Douche 2 noemen we die. Dat is de achterste douche bij de startblokken van het zwembad. En kleden de kinderen weer in de kleine hokjes zo snel mogelijk aan. En verlaten we het zwembad weer via de nooduitgang waar je net ook naar buiten bent geweest. Nou, bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie zondag aanwezig zijn bij de zwemles. En we gaan er een feestje van maken voor de kinderen. We gaan er keihard ons best voor doen om de kinderen op niveau te krijgen voor de zomervakantie. Dat we lekker veilig kunnen gaan zwemmen. Jullie krijgen nog een e-mail. En als jullie vragen hebben, kun je altijd terug mailen. Tot ziens!